één vogel. Eén molen. Eén toren. Eén brug. Eén is uniek. Haal er één van af en je houdt niets over. Eén brug minder en we hebben geen brug meer. Eén vogel minder en er vliegt hier geen vogel meer. Eén bovenkerk minder, één toren minder en er staat geen toren meer. Eén molen minder en er is geen molen meer. Eén is uniek. Lager dan één kan niet, dan hou je niets over. Eén is ook uniek als het gaat om de sportwereld. Iedere sporter wil nummer één zijn. Er is geen sporter die zichzelf serieus neemt, die tevreden is met plaats 2 of 3. Plaats 1 is het beste. Beter is er niet. Zo neemt ook God een unieke plaats in. Het werd al gezegd in het Oude Testament, de Heere, onze God, is één. En als God één is, dan betekent dat dat God een unieke plek inneemt. Naast God is er geen ander. Maar het is meer. Eén betekent ook allesomvattend. Joden, zo heb ik me laten vertellen, denken heel sterk vanuit het collectief. Als een Jood spreekt over één paard, dan heeft hij een menigte paden voor ogen, waaruit er eentje tevoorschijn komt. Als een Jood het heeft over één boom, dan schijnt hij te denken aan een bos, waaruit die ene boom komt. En zo is het ook met God. God is één. Alles omvattend. Trouwens, ik moest ook even denken aan de eerste woorden. Eén, als we het hebben over één, dan is het telwoord ook eerste. En de eerste woorden van de Heer Jezus, misschien weet je dat wel, die sprak hij toen hij 12 jaar was in de tempel. Hij was met zijn moeder, Maria, met Jozef, naar Jeruzalem. En daar was hij zoek geraakt. Ze zochten hem 3 dagen. En toen vonden ze hem in de tempel. En toen zei hij, de eerste woorden die opgetekend staan in de Bijbel, wist u niet dat ik moest zijn in de dingen van mijn vader? En weet je wat zijn laatste woorden waren? Die sprak hij aan het kruis. Zijn laatste woorden waren, het is volbracht. Dus de dingen van zijn vader had hij volbracht. Zijn hele leven stond in het teken van de dingen van zijn vader. Wanneer Jezus gedoopt wordt in de Jordaan, dan neemt hij zijn ambtsbediening op zich. En ook dan, als we dan kijken naar de eerste woorden die hij spreekt, als hij in het ambt bevestigd is. De eerste woorden die ook weer in de Bijbel staan, dat zijn de woorden die hij spreekt tegen Satan. En dan wordt hij verzocht in de woestijn en dan zegt Jezus, Satan, er staat geschreven. Tot 3 keer toe. En de laatste woorden die Jezus ambtelijk sprak, spreekt hij in het hoge priesterlijk gebed in Johannes 17. Wanneer hij het ambt weer teruggeeft aan zijn vader. En dan zegt hij het, ik heb hun uw woord gegeven. Jezus leefde vanuit het woord van zijn vader. En dat woord wilde hij bekendmaken aan de mensen. 1. Een uniek getal.